Pierre, druk bezig met de voorbereidingen voor een concert binnenkort. Ja, 1 november in Amsterdam, het Zonnehuis, met diverse artiesten. Dit jaar erbij Mike Pietersen, Dries Roelvink, Danny Braaf, Koos komt langs, de Showbusters. Ja, van alles wat. En dat doe ik 1 keer per jaar. Dit jaar alweer de 24ste keer. Ja, ze komen van heine en ver en dat is leuk. Dat mensen de tijd en de gunning aan je geven om toch te komen. Ja, het staat allemaal. Omdat je van voorgaande jaren weet in ieder geval hoe de indeling van de zaal helemaal moet. Ik doe het altijd op zondagmiddag van 1 tot 5. En de mensen hebben geen idee wat ze vaak kunnen verwachten. Maar in al die jaren is er wel een bepaald verwachtingspatroon. Ik zie het altijd als een hele gezellige verjaardag. En zo gaan de mensen ook naar huis. En dat is ook eigenlijk de bedoeling. Het is net als een optreden. Een ballet is mooi, maar je moet niet met een ballet afsluiten. Je moet mensen toch met een glimlach naar huis laten gaan. En het is hetzelfde op zo'n dag als vandaag. Je komt mensen tegen en je hoopt toch allemaal dat ze met een glimlach rondlopen. En dat vind ik geweldig. Maar überhaupt aan dat zingen vind ik dat het leukste wat er is.